De eerste rijders vertrekken in de richting Sneek. Later in Eilst. De controlepost Sloten. Staveren komt het grote keerpunt. Rijdt om precies 9:30 de kopgroep Hindelopen binnen. Als Paping Waklehiem passeert, heeft hij zich echter geheel hersteld. In Warkum komt er reeds tekening in de strijd. Na Hardingen blijkt dat Paping de voorsprong iets heeft weten te vergroten.